Achter de schermen is van alles gaande. Ek wat jo net joggen. Morgen worden de 10.000 mensen in de stad verwachten. En deze mensen van de Rijksinspectie Digitale Infrastructuur zorgen ervoor dat Elsen in verbinding houdt met het internet. En dat bijgelijks de televisie en microfoonfrequenties een waar net verstoren. We maken het onzichtbare zichtbaar. Dus radiofrequenties zie je normaal niet. Die gaan overal door de lucht heen, die gaan naar je telefoon, die gaan naar mogelijk je computer. En wij kunnen dat zichtbaar maken op analyzers. Ik wil heel duidelijk bij zeggen, wij zien signalen. Dus wij zien radiofrequenties, wij zien het signaal wat erin zit. Wij zien niet de inhoud van het signaal. Wij hebben geen boodschap aan de boodschap. Dus wij kunnen niet zien als jij een appje verstuurt aan je vriendin. Wij zien dan alleen hooguit een signaaltje omhoog schieten. En dat is het signaal wat wij dan hebben gezien. Hiermee kunnen we dus zichtbaar maken waar sowieso eerst het signaal. Dus wat is het karakter van het signaal? Nou, ik zie hier bijvoorbeeld Bluetooth verkeer, ik zie hier wifi channel, weer Bluetooth verkeer, wifi channel. Maar dan zie je ook dus hoe dat de spectraal zich gedraagt. Dit is gewoon continu nu in de lucht. Bereikbaarheid, ook bereikbaarheid van hulpdiensten. Dat hebben jullie ook aan de voorkant al gecheckt, getest? Daar zijn aan de voorkant zijn er al meetrondes voor geweest. Dus in de aanloop van zo'n evenement gebeurt natuurlijk veel meer dan dat je eigenlijk het echt ziet. Als eindgebruiker, als festivalganger, maar ook als op tv. Weken hiervoor zijn we al nulmetingen aan het doen geweest. Hebben we het hele spectrum helemaal in kaart gebracht, hebben alles gecontroleerd. Maar er zat dus ook metingen bij, dat 112 bereikbaarheid. Nou, dat doen we zo meteen tijdens het evenement weer testen of die bereikbaarheid in orde is. En dan hopen we gewoon op een bijzonder leuke Koningsdag.